Yo, mijn naam is Tito en vandaag spelen we Minecraft. Yes, ik heb dit mooie zandsteen huis voor jullie gebouwd. Wat je kan maken van zandsteen natuurlijk. In mijn survival begin ik ook al met mijn zandstenen dorp. Dus dan komt dit soort huisjes ook in voor. Ja, dit is een van de creaties die ik heb verzonnen. Dus ja, ik zou zeggen heel veel bouw- en speelplezier natuurlijk. Wat heb je allemaal nodig? Je hebt zandsteen blokken nodig, gebeitelde zandsteen en gladde zandsteen, zandstenen platen en trappetjes. En dan alles van sparrenhout, platen, hekjes en trappetjes. En dan een paar fakkels en een paar bloemen naar keuze met bloempotjes. En ik heb tropische bladeren gebruikt. Dus ik zou zeggen, geef alvast de blauwe duimpjes omhoog als je nog niet geabonneerd bent op mijn kanaal. Abonneer op mijn kanaal, zodat je mij kan volgen. En vergeet dat belletje dan niet aan te klikken, zodat je al mijn video's als eerste kan zien, liken en een reactie kan geven. Here we go. En we beginnen als allereerst met een blok van een zandsteen. We slaan er twee over. En dan doen we daar, of slaan we 3 over, doen we daar nog één blok zandsteen erbij. Dan pakken we de gladde zandsteen, doen we 3 op elkaar, allebei de kanten. En dan doen we gebeitelde zandsteen, doen we daar weer bovenop. En dan krijg je nu mooi dit. Doen we aan deze kant doen we 1 gladde zandsteen. De andere kant doen we nog 1, 2 en 3. En daarbovenop een gebeitelde zandsteen. Gaan we helemaal naar beneden toe. Pakken de sparrenhout de trap. Doen we er 3 naast elkaar. Aan de achterkant doen we 1, 2. 1, 2 zandsteen. En dan hier komt een sparrenhouten plaat. Hier bovenop komt een gladde zandsteen aan allebei de kanten. Dan komt hier bovenop komt dan weer een zandsteen. 1, 2 en 3. Dan krijg je nu dit. Dan pakken we een zandstenen trappetje erbij. Die staat hier zo. Doe eentje op z'n kop en de andere kant ook op z'n kop. Deze kant toe. Dan heb je nu mooi dit. Dan pakken we de zandsteen. Doen we 1, 2 en 3 er bovenop. Dan gaan we naar de linkerkant. En dan doen we hierachter doen we 1, 2, 3, 4, 5, 6 en 7. Dan pakken we een sparrenhouten trap. Die plaatsen we eentje zo. En dan 1, 2, 3, 4 sparrenhouten platen. En een sparrenhouten trap weer op zijn kop. Dan gaan we met zandsteen. Maken we hier een mooi rijtje. Hierachter ook. Dan pakken we de gladde zandsteen. Doen we 1, 2 en 3. Deze halen we even weg. Dan doen we eentje korter. En zo. En dan pakken we de zandsteen. Doen we 1 ernaast. 3 gladde zandsteen. En dan met een normale zandsteen erbovenop. Die trekken we door naar de andere kant toe. Krijg je dit. En dan de zandsteen plaatsen we hier weer bovenop. Ook zo mooi doorgetrokken. Die plaatsen we zo. Hier in de vakjes komen sparrenhouten hekjes. Dan gaan we naar de voorkant toe. Dan heb je nu mooi dit. Dan, als het goed is, doen we nu dan een sparrenhouten trap op z'n kop. Nee, doe gewoon sparren uit de platen. 1, 2, 3, 4 en 5. Dan pakken we het weer de gladde zandsteen. Doen we 1, 2 en 3. En dan 1 gebeitelde zandsteen weer daarbovenop. Hier pakken we zandsteen. Maken we 1 mooie rij daar naartoe. En dan weer 1 rij zandsteen eronder. Dan pakken we de zandsteen nog een keer.
Die plaatsen we weer daaronder. En dan de gladde zandsteen. 1, 2 en 3. Pakken we sparrenhouten hekjes. Doe 1 en 2 boven op elkaar. En daarboven komt weer een sparrenhouten plaat. Of we kunnen hem eentje hoger, maar nee. We doen gewoon zo. Hoppa. Yes. Oké, als je dit nu hebt gedaan, dan gaan we naar de zijkant toe. En dan doen we in principe hetzelfde. Pakken zandsteen. Plaatsen hier. Hier plaatsen we niks. Doen we 1, 2 en 3. Zandsteen. 1, 2 en 3. Met een gebeitelde zandsteen weer erbovenop. Zandsteen naar deze kant toe. En dan krijgen we hier 1 zandsteen. Een gebeitelde of een gladde zandsteen en dan weer 1 zandsteen erbovenop. En dan 1, 2 en 3. 1, 2 en dan komen hier 2 hekjes. Dan pakken we de sparrenhouten platen en die doen we een rijtje zo. Gaan we verder met de zandsteen. Plaatsen 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9 en 10. En dan gaan we de andere kant weer op. En zo. In de hoek komt weer gladde zandsteen. 1, 2 en 3. Daar staat hij al. 1, 2 en 3. Oké, deze rij maken we helemaal af. En hier zo ook weer. We plaatsen hier nog een rij zandstenen erbovenop. Gladde zandsteen. 1, 2 en 3. En dan een gebeitelde zandsteen. En dan trekken we deze weer door. Zelfde kant. Hetzelfde geldt voor deze kant. Gebeitelde zandsteen. En dan weer normale zandsteen. Hoppa. Een zandstenen rij. Oh. Komt dan hier nog bovenop. En dan doen we aan deze kant een gebeitelde zandsteen en dan weer 1, 2, 3 normale zandstenen. Zandsteen en een zandsteen. Doen we 1, 2, doen we 2 zo. En dan deze kant 1, 2 en 3 met een rij zandstenen zo. Al deze vakjes doen we een sparrenhouten hek. 1, 2. En dan hier ook weer een rijtje van zandsteentjes. Dan pakken we de zandstenen plaat. En die. Of we kunnen eerst even zo doen: 2 sparrenhouten hekjes. En dan sparrenhouten platen boven en onder. Hetzelfde voor deze kant: 1, 2. 1 en 2. Sparrenhouten platen. Die gaan naar boven en sparrenhouten platen gaan eronder. Zo. Doen we hier nog een rij zandsteentjes. Gladde zandsteen. 1, 2 en 3. En dan deze maken we ook weer dicht met zandsteen. 2 sparrenhouten hekjes. Sparrenhouten platen. Die gaan eronder. 1 en 1. En dan daarboven komt ook weer 1. Dan krijg je nu dit. Gaan naar de laatste zijkant. En dan pakken we 1, 2 zandsteen. Die plaatsen we zo daarbovenop. En dan krijgen we hier nog een rij zandsteentjes. En dan 1, 2 hekjes. 1 hekje daar, 1 hekje daar. Sparrenhouten platen boven en onder. Dan gaan we naar deze kant toe. Pakken we de gladde zandsteen. Plaatsen we hier mooie hekjes. Deze kant ook. En deze kant ook weer. Hebben we hier nog één rij over. Of een laag. Dan pakken we de zandsteen. 1, 2, 3 en 4. Gladde zandsteen gaat omhoog.
en gladde zandsteen gaat hier omhoog. Deze maken we dicht met sparrenhouten platen. En 1 en 2. 1 en 2. Daar en daar. Deze binnenkant kunnen we ook gelijk dichtmaken met sparrenhouten platen. En zo. En je kan natuurlijk ook een andere houtsoort gebruiken dan sparrenhout. Je kan ook met eikenhout of donkere eikenhout. Dat is ook wel mooi. Dan pakken we de zandstenen trap 1 en 2. En dan pakken we eikenhouten deurtjes. Die plaatsen we alle twee aan de binnenkant. 1 en 2. Zodat je hier mooi naar binnen en buiten kan lopen. Wat we nu gaan doen is we pakken een zandstenen plaat. Doen we 1. Zandstenen trap 1. En 2. En dan een zandstenen plaat. Andere kant ook. In de hoeken een zandstenen plaat. En dan in het midden 2 zandstenen trappetjes. 1 en 2. En dan hier zo ook weer 1. 2 en 1 zandstenen plaat in het midden. Of je kan hem ook weglaten. Het is wat je zelf mooier vindt. 1 en 2. Deze kant maken we ook helemaal dicht met sparrenhouten platen. Je zou hier eventueel nog een ladder naar boven kunnen maken. Zodat je hier aan de bovenkant van het dak ook naar boven kunt. In je survival mode of wat dan ook. En dan plaatsen we overal een hekje ertussen. Tussen de plaat en het trappetje. En zo. Dan plaatsen we nog een aantal fakkels. Ik plaats ze even hier op het dak. 1, 2. Gewoon in elke hoek in principe plaats ik een fakkel. Daar komt dan 1 en daar komt ook nog 1. Hier zo kunnen we dat ook doen. Natuurlijk. En dan naast de ramen kunnen we ook een fakkeltje plaatsen. 1, 2. En dan hier aan de binnenkant plaats je ook een aantal fakkels. Zodat het mooi licht is. En hier kunnen we ook dan met sparrenhout te platen of een andere soort. Dat maakt in principe allemaal niet zo heel veel uit. 1, 2 en 3. Zo. Dan komt hier nog een mooie deur aan de voorkant. Zo. En dan gaan we in principe met tropische bladeren. Of met bladeren naar keuze uiteraard. Even een beetje opkleuren. Zodat het een beetje kleur krijgt. En hier aan de zijkant zou je met een eikenhouten hekje. En zo een mooi bosje kunnen maken. Deze kant ook. En dan misschien aan deze kant nog eentje. 1, 2. Deze ook nog even zo. En dan zou je misschien bloempotten kunnen gebruiken. Met een blauwe orchidee of iets. En zo. Zodat dit ook een beetje gaat opfleuren. 1 en 2. En dan is het huisje helemaal af. Ik hoop dat jullie het leuk vond. Geef de blauwe duimpjes omhoog. Abonneer mijn kanaal als je het nog niet hebt gedaan. En dan zou ik zeggen bedankt voor het kijken. En letters.